Ik hou van dansen en gek doen en ik zeg gewoon precies waar het op staat. Dus een beetje gek, dat ben ik wel, ja. Mariette Wolthuis begon als verpleegkundige haar eigen politieke partij. 4 jaar geleden kwam ze door vele voorkeurstemmen terecht in de gemeenteraad van Groningen. Door haar positieve en bevlogen houding inspireert ze vele mensen in haar stad. Volgens haar partijgenoten kan het dan ook niet anders zijn dat zij het allerbeste raadslid van Nederland is. Ik heb Mariette genomineerd omdat zij een nieuw type raadslid is dat toegankelijk is voor burgers. Ze heeft heel veel kennis. Ze heeft een heel goed gevoel om met mensen om te gaan. En ze is heel aaibaar. Ja, ik ben gewoon een jonge vrouw met dromen en doelen. En zo ben ik de lokale politiek ingegaan. Wat wij nu vernemen juist, dat is dat de buurten in Groningen haar juist uitnodigen. Dus waar je andere partijen heel duidelijk naar de buurt ziet gaan, is het Mariette die uitgenodigd wordt in de buurt. Dan zeggen ze, hey Mariette, zou jij willen komen? Want jij kan dat hartstikke goed vertellen in de raad. Jij brengt dat goed over. Overal waar ik kom, zeggen mensen eigenlijk tegen mij van, oh Mariette, jij hebt zo'n tof verhaal, weet je. Ik hou ook van deze stad en ik wil me graag bij jou aansluiten. Of ik nou bij FC Groningen of in de kroeg sta midden in de nacht. En zo groeit de groep en groeit de groep. En we zijn nu al met 60, 70 mensen en die beweging gaat voort. En dat is gewoon super. Mariette is hartstikke gek, dat merk je wel. Ze is heel druk en aanwezig en leuk, maar dat maakt haar super benaderbaar. Ze is gewoon heel grappig en spontaan en enthousiast. En als ze een leuk idee heeft, dan flapt ze dat er zo uit. En ja, dat is echt wel leuk. Eigenlijk is ze helemaal geen politicus. Niet in de traditionele zin, maar dat maakt haar juist een hele goede politicus. Ja.